Ja, goeie welkom bij weer een nieuwe bient. En jong zit Jitske IJsma hier aan tafel. En we gaan praten over de populaire Zeeman-reclame. Nee, dat zei hij mooi. En die heeft haar lippen ook flink verhoren. Dat jij jaast. Erike Verdergaal die luidt uit hoe je het beste Jils kenken kennen om je band zonder dat het op een familieruzie uitrent. En Hans Anker, die zit hier en we zeggen nou in betere tijden. Ja, zeg maar. Dit is bij SC Heerenveen. Toen kon dat nog, hè? Lekker steen klappen. Maar er is wat gebeurd. 8 maanden lien. Vertel. Ja, dat heb ik even 8 maanden net dwang kent. Maar ik ben op de wij waarom. Ja, want het wie een probleem. Ankels. Helemaal steken. 30 december. En dan lees je van het een op het andere moment lees je eruit, heer Loosma. Ja. Paatsboom in het verkeer en 2 verbrijzelde enkels. En ik hier vrij snel in de gaten dat het net goed wie. Nee. En dan is het een heel lang eind, maar ik ben altijd positief. Ik ben er weer en ja. Er zijn heel wat mensen die lijnen er ik in het ziekenhuis, die lijnen er heel wat minder voor. Maar het is het wie wel een moeilijke periode. Nou, dus we toen hebben veel praten wij over de weken van de rugspraak. Ja. Dat is echt belangrijk. Ja, en staat je weten, we zijn alle dagen eventjes in Pajem. Let's sell some cheese. Nou ja, dit is een verhaal wat ik een keer voor de omroep gemaakt heb. Ja, dat gaat gewoon over mijn buurman. Die woont een paar huizen verderop. En die is kaasverkoper in het Midden-Oosten en Noord-Afrika. Ja, het is een van mijn grootste nachtmerries. Dan droom ik dat ik op televisie ben en dat ik alleen nog maar een onderbroek on heb. Nou, dan wist je het wekker. Dat wil je natuurlijk ook net. Maar de vrouw, die jonker mij, die droomde dat net. Die het gewoon. Ja, dat klopt, hè? Ja. Ja, wat een bijzonder verhaal. Een campagne voor een grote textielwinkel. En gewoon, wat dacht je? Nou ja, ik dacht gewoon voor de lol. Ja, voor de lol. Gewoon zo van, nou... Dat lijkt me nou eens lollig. Zo. Weet je wat ik het doe heb? In de reclame? Ik heb het verhaal lezen. En ik heb de foto van mevrouw Sjoen in de Ljouwte Krant. Voor de mensen die het mist, heeft ze even naar de reclame zien? Ja, goed. Oh, de heerzaal. Ik ogen. Ja, dit is mooi, hè? Dit is het. Oh, serieus. Ik dacht even, dit koe. Erika had het hier zo wat achter. Dan hier ik nu wel in. Oh, hij komt nog een keer waarom? Ja, mooi pirouette. Ja. Leuk. Hartstikke leuk. Ja, nou, wij willen toch wel heel graag weten hoe dat gebeurd is. Want wanneer het besluit een mens dat hij in zo'n reclame maakt, hoe gaat het? Ja, nou ja, ik had niet eens het idee van ik ga aan een reclame meedoen. Maar nou, ik liep door Drachten en daar stond bij de Zeeman een bord. Ondergoedmodellen gevraagd. Alle leeftijden met grote nadruk op alle. Nou, en ik denk, ja, voor de lol, laat maar eens even zien. Nou, dus ik een foto insturen. Nou, en later krijg ik een uitnodiging van, nou, kom naar Amsterdam. En daar waren mensen... Hoeveel mensen hier inschrijven? Meer dan 8000. Oké. Nou, dat is flink. En daarvan waren volgens mij die dag in Amsterdam een stuk of 150 of 200. Voor de eerste foto en UT 200 binnen de 60 geselecteerd voor de campagne. En dan was je de selectie, ze zeiden ik moest zondag komen. En je moest er 3 dagen voor vrij houden. Maar moest dan zondag komen en weer moest het dan zondag. Nou, zondag waren dan de live-opnames. Ja. En eigenlijk pas toen het over was, had ik in de gaten. Dat betekende dat ik in september... Op televisie ja, en op de internetreclame. Want het draait nog een week, hè? Ja, wat zijn de reacties? Ik heb hartstikke leuke reacties gehad. En ik heb toen de Leeuw de Krant belt. En die zei toen ik met Dena, die had het verhaal van maakt. En ik woon in de buurt van Cambuur. En de mensen van Cambuur Café, die hebben het uitknipt. En daar op het café hebben ze het opgehangen. Dus het, ja, nou, en als een soort van ik heb er niks te leuke reacties over gehad. Ja, want er zit wel een andere kant aan het verhaal. Het ging net echt lekker mooi op het stuit nee, het is gewoon het leven is moeilijk. En ik zit echt in de dumps. En dit is echt zo, nou, net voor ik zei, ik had iets nodig voor de lol, voor plezier, iets leuks, iets anders. Nou, en dan is dat toch echt wel het antwoord hier. Want wat is uiteindelijk nou de conclusie? Nou, dit dient te hebben?
Ik zou dit wel meer doen willen. Ja? Jawel. Maar wil maar kleren on of hoe... Nou, de ondergoed, dat is ongeveer de grens. Ja. Beetje leuke lingerie. Want je bent 56, je bent 56, zo'n 50, wat mag ik dan nog denken? Wat mag ik dan nog denken, wat voor modellen idee heeft zelf in Holland? Ik weet alleen, als je de fotomodellen denkt, dan denk je van jong. Duitse Kroes. Maar ook voor de oudere generatie is er wel modellenwerk. Hè? Brillen, een nette set. Ziet er net zo goed uit en ondergoed als... En weer voor alle categorieën ik lieke volle belangstelling. Die aanmelding, is wat? Ja, er was een leuke vak na mij. Was een ploegje, een gezin waar 2 kinderen waren geselecteerd. Ja. Jongen en meisje. Nou, en die moesten daar ook dansen achter de camera. En die hadden er al zo lol aan. Ja. En die waren bezorgd dat ze er op school mee werden geplaatst. Wat Erika, zoet wat voor jou wezen? Nou, ik heb genoeg werk. Nou, we hebben even een verrassing voor die. We hebben even, zeg maar even mooi. Dit zou toch ongeveer wezen in een mooie reclamecampagne. Kijk eens. Vreselijk. Nou, is dat ongeveer het lichaam? Ja, dan nog. Ik wil nog even een keer zien. Erika. Ja. Wij kennen dan net achterblijven, Hans. Zullen we die van Hans ook even zien laten? Die heb ik even maken. Ach, jongens. Die bent even aan het ziekje. Ik vind het moeilijk om je te herkennen. Ik vind trouwens dit mijn lichaam, mag ik zeggen. Maar wat heeft ze van mij maken? Want het moet wel eerlijk wezen zelfs, hè? Komt-ie. Zijn daar ook dingen? Ja. Dat moet ontraind worden. Nou, hey, hartstikke bedankt. Dat is het verhaal vertellen. En succes met die modellencarrière. Dank je. Ja, ik hoop dat er een soort goed komt. Nou, Erika, dus voor jou net een modellencarrière, maar wel vooral als financieel journalist. En we zullen het hebben over het belastingvrije skinken. Ja. Het mag nog voor jou, man. En de verwachting is, want we hebben maar de notaris en sprutsen, dat er nog een flinke house van komt. Nee, meestal niet de doggen. Ja. Kunnen we nog even kwart naar die regeling? Ik kan het even voor u deel zetten hoe het ook alweer ziet. Ja, je mag tot en met 31 december mogen mensen aan iedereen die ze maar willen belastingvrij een ton weggeven. Of het nou vrienden zijn of kinderen. De meeste mensen zullen daarbij dat aan hun kinderen doen. Maar het is niet altijd verstandig, vind ik. Ja, want dit is ongeveer wat mooi. Hè? Dit is aan elke keer mooi ongeveer €4.000 schenken. Normaal gesproken mag het 5.000 belastingvrij, maar nu dus 100.000. Ja, en daar is een heel soort gebruik van maken. Maar daar is een beetje die bedenkingen bij. Hè? Want je moet er goed over nadenken. Kijk, mensen vinden dat vaak heel aantrekkelijk. Oh, je mag nu belastingvrij. Nou, als het woord belastingvrij erin zit, worden mensen helemaal daas in het hoofd. En gaan ze soms gekke dingen doen. Zeker als het afloopt op 31 december, denken ze, moet ik dus snel doen. Maar ja, daar zitten wel bedenkingen aan. Bijvoorbeeld. Ja, wat we hebben eventjes, want dat is wel leuk. Want Erika die maakt al die van die listjes en van de tips en zo. De tips van Erika, komt-ie. Nou, bijvoorbeeld. Ja, tip in. Kist het echt missen? Daar beginnen we gewoon mee. Dat is al om te beginnen een vraag. Ik krijg wel eens vragen van mensen die zeggen, ja, ik wil zo graag alles weggeven. Die hebben zelf nog een hypotheek. Of die zijn zelf pas 70 jaar. Tegenwoordig worden mensen vaak 100. Geef niet al je geld weg. Het kan wel zijn dat je op latere leeftijd, steeds minder mensen gaan naar een verzorgingshuis. Die zijn er straks niet meer. Dan heb je je geld nodig om een traplift te kopen. Om misschien een operatie te betalen. Dus dat je zondag binnen, maar eigenlijk je het beter nog maar horen. Ja, je moet ook voor jezelf. Je moet in de eerste plaats zorgen voor jezelf. Want anders moet je later bij je kinderen misschien gaan bedelen. Als je tekort komt. Dat onderschatten mensen wel eens. Oké, jij is die verhaald? Mensen die het dan weer waarom... Ja, mensen zijn vaak, vooral moeders, zijn heel gul ten opzichte van hun kinderen. En die denken van ja, als je dat kan weggeven, doen. Maar je moet eerst aan jezelf denken. Oké, stap 2. Waar moet je dan op denken? Als je dan besletten hebben, komt-ie. Eerst dus kist het echt missen en wat docht het maar de been? Echt belangrijk. Het doet ook iets met je kinderen als ze zomaar €100.000 krijgen. Ten eerste, uit Amerikaans onderzoek is wel gekomen dat als je vooral op jonge leeftijd kinderen veel geld geeft, dat ze minder financieel zelfstandig worden. Je hoeft natuurlijk zelf minder hard te werken om zelf zelfstandig te worden als je zomaar geld kan krijgen. Dus dat is niet zo gunstig. Ze worden wat lui dus. Ja, en sorry? Ze worden lui. Ja, zo zou je het eigenlijk wel kunnen zeggen. En dat is een onbedoeld bijeffect, wat je misschien helemaal niet wil, maar wat je niet goed kan inschatten.
Waar je ook aan moet denken, veel mensen hebben meer dan 1 kind. Als je het aan je ene kind geeft, Ja, maar moet je het ook aan de andere kunnen geven. Want anders krijg je scheve gezichten. En je moet eigenlijk, in principe moet je kinderen proberen gelijk te behandelen. Anders zou je ruzie kunnen krijgen. Maar wat ik dan denk, als ik het van mijn ouders krijg zo, dan krijgt het echt. Ja, ik weet niet of ik het echt wil, want dan krijgen ze wel die vinger in de pap. Ik blied van binnen dat ik mijn eigen huishouden nog heb. Nou, ik heb het niet uiteraard, maar het zit er net in. Nee, het zit er net in. Ik hoef er net benauwd voor te wezen. Ja? Maar ik denk wel dat het zou werken. Als ze zeggen, nou hier een ton, alsjeblieft verdien hoes en ik in al die leuke woorden Ja, het leidt er eigenlijk toe dat kinderen levenslang afhankelijk van hun ouders kunnen blijven. Nou, niet elk kind vindt dat erg. Bovendien, een weggegeven ton is echt weg, hoor. Ja. Is gewoon eigendom van degene aan wie het weggegeven heeft. Je kunt het niet zomaar weer terugeisen. Okay. Laatste tip. Een hele belangrijke. Tip 3. Denk om de koude kant. Ja, kijk, je hebt een dochter bijvoorbeeld, die is in gemeenschap van goederen getrouwd. En je zou bijvoorbeeld wel je dochter willen helpen. Maar dan denk je, ja, stel dat het niks wordt en dat ze uit elkaar gaan. Als kinderen in gemeenschap van goederen getrouwd zijn en jij schenkt een ton, dan is de helft van die ton meteen van de koude kant. Ja, ja, dat kun je op zich wel voorkomen. Dat kun je bij de notaris regelen met een uitsluitingsclausule. Daar moet je dus ten eerste aan denken. Maar het is ook niet helemaal afdoende. Want stel dat je dochter dan overlijdt, dan kan het alsnog. Ja. Dus dan moet je goed om denken. Maar als je het nou miljoen hebben, je denkt nou, het is net handig, dan? Hoe bedoel je? Nou, als je het nou miljoen hebt en je hebt dit miljoen. Je gaat er letterlijk ja, als je het al gedaan hebt. Ja. Nee, er is geen weg terug. Dus als je dan kan je misschien alsnog wel regelen dat het niet terechtkomt bij de partner. Maar je kunt die ton nooit meer terugvragen. Zoen jou het wel? Is het voor jou iets? Want ik schat je wel aardig kapitaalkrachtig in de ankers. Jo, Wiete, wij wijnen in Akkeren aan de Goudkust. Nee, maar is het wat? Had je dochter of zoon, ik weet het, vreeg het van, ik keer mijn ton Jan. Echt Jan? Ja, dan moet je dik hebben natuurlijk. Hè? Ja. En dat is het eerste punt, want dat stond ik bij de tips. Maar ik heb die bedenkingen ik wel jongen, dus ik ben daar wel wat voorzichtiger. Maar ja. De moet ze nog even op wachten. Ja, dus. Liene kind is altijd nog. Dat kun je wel nog rustig bepraten. Ja, en je kunt bijvoorbeeld wel, als je vrij veel geld hebt, dan kun je bijvoorbeeld voor een huis ook geld aan je kind lenen. Ja. Dan doe je een zogenaamde familiebank. En dat kan ook wel fiscaal voordelig zijn. Want ook als je van je ouders leent, kun je het fiscaal aftrekken, de rente. Hè? Terwijl de ouders geen belasting betalen over die rente. Dus dat is een hele mooie andere oplossing. Die tips die kun je wel weer rondvinden bij de op de site. Er zit een hele leuke check, erikeverdergaal.nl en dan komt het wel goed. Ja, nou, goed. Bedankt voor de tips. En dan moeten de mensen ik hoop dat ik die tip ooit nog broeken maak, dat ik nog wat krijg. Ja, anders praten we dus verder met Hans Anker. Dan hebben we het over zien revalidatie en verder ook nog goede wieken van de rugspraak. Nou zorgen we even in Pajem, want ze binnen de dwane met diepe losspul dat sneun in première git en hoe oefenen ze de processie. Ja, ik heb ik heb eigenlijk een soort oproep geplaatst, de lokale kranten. Maar ook op het kunstfestival in Pinjum heb ik mensen gevraagd om hun mooiste plek aan mij te vertellen. Te laten zien op de kaart waar dat is. En aan de hand daarvan kwamen eigenlijk allerlei verhalen los. Van, waarom vind je zo'n plek mooi? De wijsheid kwam vaak natuurlijk terug. Maar heel vaak ook iets van de geschiedenis. Dat mensen iets wisten van de geschiedenis van het landschap. Herinneringen hadden aan een specifieke plek. En soms ook een oud volksverhaal erbij wisten wat er zich heeft afgespeeld. En daar heb ik eigenlijk weer een soort combinatie, een selectie van gemaakt van dat soort verhalen. En die in het stuk verwerkt. Let's sell some cheese. Nou ja, dit is een verhaal wat ik een keer voor de omroep gemaakt heb. Dat gaat gewoon over mijn buurman. Die woont een paar huizen verderop. En die is kaasverkoper in het Midden-Oosten en Noord-Afrika. Dit is niemand. Deze man die bekeken zijn wat jongens een ton per jaar. En dat doet hij op klompen. Dat deed hij op klompen. Hij staat nu inmiddels geloof ik een beetje mee gestopt. Maar. Dus ik heb hem een keer op een tocht naar Egypte gevolgd. Ook weer op de Bonnefoy, min of meer. En dat is een heel mooi verhaal geworden over vertrouwen. Ik wou in het noorden wonen, het liefst in Friesland. Ik heb heel veel gereisd voor mijn werk en was heel vaak weg. Heb ik besloten om wat meer gewoon thuis te zijn.
En misschien ook meer verhalen van dichterbij te zoeken en te maken. Nou, dat is eigenlijk wonderwel gelukt. Ik zie het een beetje als een los dorp en dat vind ik heel prettig. Ja. We lopen niet de hele dag in Polonaise door de straat. Hè? Weet je, het is niet een statisch geheel. Het is los. Daar op een gegeven moment neemt ze het besluit om een fotoblog bij te houden. Haast een jaar lang. Hoe kom je op dat idee? Nou, ik kwam in een ziekteperiode terecht en dat was een vrij sombere tijd. En ik zocht een manier om toch bij mijn gevoel te blijven, laat ik het maar even zo zeggen. En aangezien ik heel graag wandel en ook heel graag rondom Pinium loop, we hebben hier prachtige stukken oude wegen en de halsbaan, heb ik besloten om elke dag een wandeling te maken en tijdens die wandeling een foto te maken. Die op dat moment ook mijn gevoel uitdrukte, op welke manier dan ook. Ik heb bijvoorbeeld een foto gemaakt van het Kroos, zoals het er nu ook bij ligt. En daardoor lijkt het water een beetje troebel. Nou ja, goed, dat was een erg troebele dag. Ik heb ook een foto van dit slootje gemaakt terwijl er nog een laag mist overhing. Dus een hele mooie stemmige foto. Nou, dat weerspiegelde die dag ook heel erg goed. Ja, dus op die manier is het me eigenlijk bijna elke dag wel gelukt om iets weer te geven. En had dat proces je geholpen? Ja, enorm. Ja, ik had wel het idee dat ik daardoor wel in contact bleef en met 2 benen op de grond bleef staan. Want het waren toch woelige tijden. Maar dat blog dat gaf me ook wat te doen. Het geeft ook structuur in je dagen. Elke dag de wandeling en elke dag toch even kritisch zijn op maar wat gebeurt er nou vandaag. Dus ja, dat is een enorme houvast geweest voor mij in die periode. Ja. Nou, ben je nou nieuwsgierig worden naar die type losspelen, dan kun je even naar je Facebook-site gaan. Dan moet je even liken en dit filmpje even delen. En dan maak je kans op vrijkaartjes. Ja, Hans Anker. Krijg al even verteld hoe dat ongeluk. Ik weet net krijg hoe dat helemaal ging. Met wie dus maar Oudjesnacht. Nee, het wie... de jongens ervoor? Nee, de 30ste. De 30ste, jongens ervoor. En neem eens even mee. Nee, die jongen, wat gebeurde er? En ik zit achter op de fiets bij een maat van mij. En die komt bij een drompel en die verliest zijn evenwicht. En die komt met zijn gewicht en met zijn fiets boven de mij te laten. Dus het is gewoon een bijzonder ongelukkige samenloop van. Maar je ziet hem dus ook als verwoekse man achterop? Ik zit achter op de fiets, ja. Oké. We met z'n achten als bestuur weer een circus georganiseerd voor de band in Akkerum. En toen zijn we naar huis staan eten en 4 uur op een fiets, 4 uur achterop. En, dus heel onschuldig, maar hoe buiten proportionele gevolgen, zei de chirurg. Nou, dat is ik zo. Ik heb gelezen dat liep op een fractuur dat normaal sprutsen parachutisten die te hudel komen. Maar van de fiets dat heb ik ook wel van. Als je dus de parachute net giet en het is bij de ankels verbrijzeld en er zitten nou dus pennenplaten en schroeven in. Dus ik kom net een baaiers maar in, Loosma. Nee, ik zie, je krijg ik erin. Je rennen heb een beetje. Je rennen nog een beetje als een... Ja, de coördinatie, balans en stabiliteit ben nog net goed, maar het gaat natuurlijk geweldig. Ja, als je zorgen werk wij komt, dan zeg ik nou super. Want hoe luidt je erbij dan? Hoe mag ik me dat vaststellen? Nou ja, je wordt geopereerd en dan moet je weekend plat lezen. En dan kom je uiteindelijk in een rolstoel. Maar goed, ik hier er nog een bacterie in een van die enkels. Dus dan ben je nog meer achterop. En dan toen hij beter zweeg. Voor de revalidatie, 4 maanden en nou nog 3 keer in de week therapie. Die komen dan ook krijgen waar, hè? Ja, dus het is een heel lang traject. Maar ik ben wel heel tevreden. Ja. Ik vind dat het aardig goed gaat. Ik ben op de terugweg, dus ik ben best wel tevreden. Maar het was een hele zwiere, drege periode. Te bek zetten, zeker dat je zo'n drukke baan hebt? Dat gaat al je door de holle op een gegeven moment. Maar, want wat denkt Hans Anker dat hij mij de voeten omheen leidt en niet mij en niet kind? Nou, in het begin gaat er een heleboel terug. Maar dan hij benam last van de pine, want die wie dus heel heftig. Maar op een gegeven moment, ja, dan zit je maar je werk. De hele agenda die stiet vol, dus dat moet overgenomen worden. Dus ja, dat zijn dingen die moeten alle regelen worden. Maar ik heb van mezelf een knop omzetten op een gegeven moment van ik richt me nou op mijn herstel. Ik ga een keihuttertje aan. Trainen, therapie, revalidatie. Op het moment dat mogelijk weer, want ik mocht eerst helemaal niks.
En dat heb ik die. En ik ben dus tevreden zoals ik nou ben. Zit er dan nog meest als een hierling? Nou, dat net. Het is wel saai. Ja, je van het een op het andere moment merk je dat je volledig afhankelijk bent. Maar dat ben ik wel vaker geweest. Ik heb wel vaker lang in het ziekenhuis liggen. Ik heb wel vaker in de rolstoel zitten. Dus wat dat betreft wist ik dat wel. Maar goed, het is wel een bevestiging van het feit dat het samen gebeuren kan. En dat je er hele lange tijd uit bent. Nou ben je weer waarom. Je bent hier onder meer om dit verhaal te vertellen. Bijzonder, mooi dat je er weer binnen, want je moet eigenlijk ook weer gewoon ontwerp. Bedankt voor de belangstelling. Ja, een weekend voor de rugspraak is er. De binnenpeerszaken die springen eruit. Git hoe Iepen Bierriet. En de CCO van ja, die Iepen Bierriet die gaat eigenlijk wel wat te vier. Ze staan om. Wat bedoel je ermee? Ja, ik vind het prima. Als strafrechtadvocaat, zittingen, strafzittingen, Iepen Bier, kan iedereen alles volgen, controleren. Dat is een prima zaak. Bij minderjarigen zeggen wij altijd zo vol mogelijk de dwaren dicht. Hè. Dat hoeft net alle naar boeten. Maar goed, je krijgt steeds meer natuurlijk. De televisie erbij met alle camera. Audiofragmenten, hè? Ja. Want audiofragmenten mag je nou uitstuurd worden. Ja, en daar ben we net altijd servies mee. Want er zijn cliënten van u, de verdachten, die zeggen: ik wil net dat mijn stem naar boeten komt. Want dat bloot zo en daar krijg ik les van. En dan zei hij, nou, dan zeg ik niks. Ja, maar dan krijg je dus dat de waarheidsvinding er onder leiding gaat. Maar het is toch zo dat een persoon ik weeg niet mee, dan kan ik gewoon vol vertellen. Dan wordt het net opname. Nou, wij mogen net uitsturen als hij nee uit of zij. Er is een protocol, hè? En daar hebben wij ook een rol in als advocaten. Maar je moet er wat ziekje naar wat compromissen. Ja. Het moet net trotslaan. Maar Jo zei ze dus eigenlijk van terug dat alles saïpen is gaat het ten koste van mijn eigen mensen. Het kent de kosten van uw cliënt. En dat is het belang dat wij behartigen. Maar heeft het al mooi maken van hier die zei van ja, nou dan houd ik me stil? Ja, ik heb het één keer mooi maken. Iemand zei oké, dan zeg ik helemaal niks. Daar is al een oplossing voor voen. Maar oors krijg ik dat de waarheidsvinding eronder leidt, omdat dan krijg je net het verhaal. Maar ja, we slaan aan de andere kant ik terug, want het Iepen Bier ministerie dat nou een heleboel strafzittingen die vroeger bij de politierechter wien in de openbaarheid, Iepen Bier. En dat gaat dan via een strafbeschikking, een ZSM, zo snel mogelijk, zo spoedig mogelijk, zo. Ze slaan een stapmoer vanwege de bezuiniging. En dan gaat dus, ja, precies, dan gaat dus de officier gaat op de stoel van de rechter zitten. En daar ben wij dus op chin. Want je krijgt dan de officier van justitie. Die is dwanden met opsporing en met vervolging en met berichting en ik met executie. En dan kan de verdachte in verzet. Maar dan moet ik weten dat hij dat kan. Ja. Hij kan afstand dwan van rechten, maar hij moet ook weten wat die rechten binnen. En dan zeggen wij, daar moet een advocaat bij. Maar die advocaat speelt daar geen grote rol in. En de consequenties zijn wel groot. Mensen zeggen, oké, binnen 3 dagen, ik betaal je die boete wel. Maar dan krijg je het wel op je documentatie. En heel later een probleem als je een verklaring omtrent het gedrag onvregen willen. Dus aan de ene kant zeggen ze mooi, die hebben niet. Goed, dat ze zorgen dat we de rechters controleren kunnen, maar... Er is ook een tendens de andere kant op. Het wordt te makkelijk. En dan hebben de beveiliging die je krijgt met wat jou zegt, dan gaat het om tempo, om snelheid, om efficiëntie. Maar dan krijg je een probleem met de correctens. Ja. En dat is de securance. En dat is het grote probleem. En de rechtsbijstand. En de rechten van de verdachte. Dus de verdediging. Ja. En dat zit er al jaren in. En daarom hebben wij daar kritiek op. Ja. Het is duidelijk. Jo ben fit genoeg, tenminste hij spat vol vuur. Die heeft er goed toen nooit een keer 8 maanden lang. De week van de rechtspraak, het budget dat mensen dus nou de paleizen van justitie mooi dit weekend om te zien. Zie je erbij wezen? Kun je jou alles vregen wat ze volgen? Wij hebben daar zelf, ik ben er wel west. Wij hebben daar ook wel meidien aan opvoeringen van zittingen in het land. Ja. Nou, je broer en ik ben je theatraal genoeg voor. Prachtig. Wij hebben dat in verschillende arrondissementen. Dat is geweldig dat die mensen daar komen. Ja, we hebben dat inderdaad. Nou net, want ik ben nog net werkwezen, maar ik ben nog net volledig aan het werk. Ik ben al heel blij dat ik weer eens een peerzittingen dag. Ik jou weer wat cursussen aan advocaten, advocaten, mag ik zeggen. Ja. Maar ik moet nog een beetje voorzichtig aan. Oké, mooi dat je er weer rond binnen. Dank u wel. Ja, succes. De commenteert. Die had ik voor je, maar de model. En Erika, we zeggen jou genoeg weer. Mooie tips van het Yield.
Ja, dit begint voor jou. Morgen dan ben je er weer. En dan testen wij onder oren de Oculus Rift bril. Het louter bedrijf Coolminds die heeft als eerste in de wereld een therapie ontwikkeld voor mensen met pleinvrees of strittenangst. Zeg je dat steeds kennen. En wij hebben de primeur van de eerste beeld. Dus ik zet dat ding morgen op en dan kun je maar zien. Dit weer het van nou ont morgen dan. Goeie verder.